weer van plezier, maar ik heb heel veel stress. Dat, ja. Maar wie was hij de aanleiding om ermee te beginnen überhaupt? Ach, het wie de coronatijd. Dus ja, je moet maar wat. En ik wie een keer bij mijn vrienden muzikant en die zei, nou hebben we een plaat maken. En we kennen het spelen en we weten niet wat we er maar moeten. Toen kwam ik thuis, jongens, en ik dacht, misschien weet ik wel wat we er maar moeten. Toen heb ik hem opbellen, of mailt, weet ik veel. Toen zei hij van, nou, is ik wat ik dat uitbreng. Nou, van die ene kwam het te horen dat, ja. My name is Susan, mine is Tom. Your pronunciation is all wrong. Ik breng fysieke platen uit, vinyl, cassettes af en toe. Maar de core business is vinyl. Dus ja, die breng ik uit samen met de artiest. En daar bedenken we dan een plan omheen. En ja, ik draag zorg voor het productieproces van het fysieke product. Hè, de opnames binnen maken, die ben meestal die dragen de muzikant nog. En dan iemand bij de fabriek, dan is het wachten tot wat kleren is. And I didn't mean to beat your heart up. I'm a talking dictionary with words that never make their